Ja, Braaksma, ik wil Jan mij de pet. Zet hem in voor de veiligheid van vrouwen. Vrouwen die protesteren omdat ze zich onveilig voelen en die willen samen aan de kant zetten. Een vrouw mag dus echt net meer zeggen van ik voel u, of we voelen u onveilig. En hetzelfde heb ik in deze gemeente. Een vrouw die zegt van ik voel me onveilig, wordt je net jet. Het is schokkend. Nou, ik denk als man wil ik hier wel heel graag zitten om daar aandacht te ontvreien. Er moet wat gebeuren hier. Braaksma zit er net voor hemzelf en wil meesting mij aan dat hij dit een wichtig punt vindt. Dus vandaar, mijn naam is Jan met de pet. Het gaat net om mij, het gaat net om waar ik ben. Het gaat om de boodschap wat je stiet. Mensen die sjoggen je naar en met name ook de vrouwen, maar ook mannen, die willen een toem omheen zetten. Absoluut. Nevens Jan met de pet padden er ook in de gemeente Noord-Est-Friesland dingen die het net door de beugel kennen. Ik heb contact met die vrouwen. Ik heb contact met een vrouw die bedriegt wordt door een boerman. Zelfs zo erg dat de woningbouw ervan op de hechten. En die had op een gegeven moment gezegd van goed, wie wil wel actie ondernemen. Maar stel je eens voor, wie vinden niks, dan mag je ook geen, tenminste, dan mag je ook niet meer bij ons aankloppen voor hulp. Braaksma broekt geen megafoon of andere dingen en zit 2 uur lang alleen nog in dokken. Een demonstratie kan ook geweldloos wezen. Het kan ook een individu wezen. Iedere vrouw is ook een individu. Iedereen telt mij. Waasje wil ik hier staan, dat is correct voor de raadsvergadering. En ik wil alle weken aandacht vrije. Ik zet gewoon erop.